somebody wear me to the fair? Will a lady pin me in her hair? Will a child find me by a stream? Het wordt afgekeurd, hè? 25 jaar verleden. Ik 2 jaar koek niks, maar die jarm. En ik denk, nou leid ik een tunnel. Ik woe vroeger in de tuin, of ik woe op een vrachtwagen. Toen ben ik chauffeur geworden en toen ik afgekeurd word, heb ik de tunnel gedaan. They call me the wild rose, but my name was Eliza Day. Waar staan je nou voor? Voor een bananenplant. Die heb een hier of 6. En in de eerste dan knip ik hem een meter hecht aan. En dan gooi ik die bladeren op de grond en dan doe ik er het doek omheen. Winterbescherming. En dan in maart doe ik het er vooral. Het lijkt het wel alsof je in de jungle staat. Ja, hè? Dit had ik wel wat werk geweest. Ja, daar had ik er aan die, hè? Maar die had er zulke bulten, heb ik al je verkroren. You belong among the wildflowers. You belong in a boat out at sea. Ben je er een grutskop? Nou, de meesten komen wel, ja. Ze zeiden, goh, wat mooi. Waar had het online? Ik, hè? Word net leeuwen. Ik zei, ja, nou, ze zijn er best altijd chauffeur geweest. Ik zei, ja, ik weet niet, het zit erin, hè. Waar staan we nou? Hier boven op een heuvel bij de waterval. Dit is 12 meter hoog. En hoe ben je op dit idee gekomen? Nou, samen, ik heb een gat gegroeven en toen heb ik hem samen door laten maken. Maar de ideeën en de inspiratie, waar ga je die wij hellen? Uit de kop. Dan komt die samen in zin, hè, dat moet zo en dat moet zo. Heb je achteraf wel eens gedacht, misschien had ik het verkeerde beroep geëzen? Ja. Ik heb vroeger direct in de tuin gegaan. Bij een oor of zo. Maar toen ben ik chauffeur geworden. En had je nou oerdwaan mochten? Nou, nee, dan deed ik het net meer. Dan kon ik in de tuin. Maar om vraagt wij je net meer. Daar is ik niks aan, hè. Het was altijd maar jaja, hè. Hut. Op een klok zien, oh, dat kan ik direct vertolken en pakken. En zag ook dat. Als je hier bent en hier staat de tijd aan stil. Hier al, ja. Hier staat er stil.